Maar het zou toch misschien wel goed zijn om te weten dat degene die bijvoorbeeld echt buiten hun boekje zijn gegaan, dat die niet meer werken op de plaats waar ze waren aangesteld aanvankelijk. Sommigen zeggen dat het zo niet bedoeld was. Hè? Zo is dus die hele affaire. Ja. Hè? Dus, dus dat hele fnuiken van een duidelijk etnisch onderbouwde, ook nog eens een keer groep die zich volgens de Staten buiten zou hebben gegaan. Dus sommigen zeggen dat het zo niet bedoeld, niet was bedoeld. En dan zeg je, nou ja, dat moeten we dan nog maar eens kijken naar de stukken van de Raad van State kijken en of dat allemaal zo is en zo. En dan schrijf jij, dan blijkt dat het nogal anders in elkaar steekt. Ja. Eind van het hoofdstuk. Nou, dan denk je, wow! Ik lees even verder. Want dat heb ik in de krant nog niet gelezen eigenlijk. In feite zeg je, het is geen bedrijfsongeval, het is veel erger, het is opzet. Het is, opzet, over juridische taal gesproken. Ja. Het is de bedoeling geweest om iets aan fraude te doen. Ja. En de premier kon eigenlijk in zijn verhoor bij de parlementaire ondervragingscommissie niet in één zin zeggen wat daar nou eigenlijk mee wordt bedoeld. En er werd steeds maar met signalen gewerkt. En het is waar dat er sprake is geweest van discriminatie van, op grond van nationaliteit en etniciteit. Kleur, maar ook in feite op grond van inkomen. Want het zijn natuurlijk meestal gewoon... Het zijn de lagere armen, en de veel armen, en de hele gewoon, lage inkomsten. Ik noem het gewoon arme mensen. Ja, ja. Eigenlijk louter. Ja, en dat is dus... En dat maakt ook dat je de grootste kans hebt dat die mensen zich niet gaan verweren. Ja. Want ofwel ze snappen het niet, in ieder geval hebben ze geen geld. En de Raad voor Rechtsbijstand had ook nog bepaald dat hier voor dit soort kwesties geen toevoeging zou worden verleend. Nee, dus ons grondwettelijk recht op toegang tot het recht... Ja, was ten aanzien van deze groep mensen een volstrekte illusie. Ja, het is echt onvoorstelbaar, iedere keer dat je het er weer over hebt. Ja. Maar, want het is natuurlijk zo klip en klaar dat dit niet rechtsstatelijk is. Hè? En vind jij nou dat die beslissing gevallen is, zeg maar eigenlijk, om het zo te doen? Dus om groepen aan te pakken waarvan je weet, in feite beschrijf je dat ook, dat er mensen tussen zullen zitten die, dat is ook nog eens een keer heel schandalig, hè, die niet dus er zullen onschuldigen vervolgd worden. Dat is eigenlijk ook iets wat je hierin leest. Ja, he? Nou, de term hot whore. Ja. Toen ik dat kan je voor het eerst zag, dacht uitleggen? Ik... Dat is ook een term uit een... Ja, hoog toeslag, hoog risico. Mm-hmm. Dus dat zijn mensen die voor hun werk nodig hebben dat er zijn geholpen worden in financiële zin door zo'n toeslag. Want anders kunnen ze niet werken. Nee. Zij kunnen dus niet zelfstandig. Zij hebben niet de nanny die Hoekstra heeft om haar zijn dwarsstraat te noemen. Om iemand te noemen, ja. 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 En dat hot horror, hè, dat is zo'n afkorting die vaak terugkomt. Ja. Dat betekent dus, en daar is op gefocust op die groep, hè, om die te vervolgen. Dat is gewoon in feite een kwalificatie van mensen die zeggen, nou, die zijn en arm en ze zijn zwart en ze hebben een dubbele nationaliteit en ze hebben... Ja, kijk, ik snap eerlijk gezegd niet dat als je dit doet, dat je dan niet begrijpt wat de gevolgen zijn van wat je doet. Mm-hmm. Dat niveau mag je toch verwachten. Dat niveau van professionaliteit en inschattingsvermogen van de overheid. Dat als de maatregelen gaat terugvorderen, grote bedragen gaat terugvorderen in de korte tijd. Ja. Van mensen die geen geld hebben. Ja. Wat denk je dan dat er gebeurt met die mensen? Ambtenaren worden niet vervolgd, hè? Maar als je dit alles bij elkaar zo optelt... Kunnen trouwens wel aansprakelijk worden gesteld. Als het een bedrijfsongeval is, niemand had het bedoeld... Hè, dan is dat misschien terecht dat je daar niemand op kan aanspreken. Hè? Als niemand had kunnen weten... Mm-hmm. Maar dit zijn duidelijk maatregelen waarvan men had kunnen weten... bijvoorbeeld als je arme mensen vervolgt en hun geld afpakt... dan komen ze in een situatie die onhoudbaar is. Ja. Hè, en die gedeeltelijk zelfs dodelijk is. Ja. En dus is dat in dit geval niet een hele rare beslissing... dat die mensen niet... Aansprakelijk. Nou, misschien wel aansprakelijk, maar niet vervolgd kunnen worden. Aansprakelijk wel. Hoe kijk jij daar tegenaan? Dat kan gewoon niet in Nederland. Dat zijn niet. Een paar arresten. Ja. En dat is op zichzelf genomen. Daar heb je gewoon eigenlijk niks aan.
Waar heb je niks aan? Aan de overheid in de gevangenis. Nee, dus dat maar, je kan natuurlijk wel gewoon mensen verantwoordelijk houden. En in juridische zin ook verantwoordelijk houden voor wat ze wel of niet fout hebben gedaan. Vind je dat het moet gaan gebeuren? Nou, wat mij niet bevalt in de gesprekken hierover, dat is dat steeds maar wordt gezegd, bijvoorbeeld door opeenvolgende staatssecretaris, het gaat de Kamer helemaal niet aan of wij personele maatregelen treffen. Nou, je hoeft het niet ten aanzien van Jantje Pietje Klaarsen te weten. Maar het zou toch misschien wel goed zijn om te weten dat degene die bijvoorbeeld echt buiten hun boekje zijn gegaan, dat die niet meer werken op de plaats waar ze waren aangesteld aanvankelijk. Ja. Ik zou niet weten wat daar verkeerd aan is. Nee. Sterker nog, ik denk dat het reuze goed is. Ja. Het is ook een veelgehoorde klacht van mensen die daar het slachtoffer van zijn geworden. Dat ze wederom met dezelfde mensen te maken hebben. Ja, dat ze steeds met... Ja, dat is natuurlijk ook heel raar.